En wij beginnen nou met de gasten die inmiddels oorschoot binnen, Boukje Helma en José van der Bij. Want de nationale feestdagen, de nationale voorleesdagen mag ik zeggen, is een groot boekenfestival voor band van een deel ontzijziger. Voorlezen is een wichtige bouwsteen in de ontwikkeling van een band en leidt de basis voor een leven lang leesgenot. Het versterkt net alleen de taalvaardigheden, het stimuleert ook de sociale en emotionele ontwikkeling. Hoewel 3/4 van de ouderen met band ontzijs hier alle dagen voor haar band voorlezen, is net elke keer haar bewust van de cruciale rol die het lezen speelt in de ontwikkeling van een band. Bij zo'n aansluiting zei ik al, ben Boukje Helma, zij is taalcoördinator van Digihoes in Kolm en José van der Bij van de bibliotheek in Dokkum. Dames, goedemiddag en welkom. Goedemiddag, dankjewel. Goedemiddag. Ja, misschien even vaststellen. José, doorwerkers in de bibliotheek en Boukje bij het Digihoes, digitaal hoes, mag ik eigenlijk zeggen. Hoe is de verdeling tussen je en beide rol? Nou, José, begin ik maar even bij. Ja, nou, lietse correctie dan, want ik ben leesconsulent, lees- en mediaconsulent van jeugd en educatie. Oh, sorry. Oké. Dus ik ben wel verbonden inderdaad om bibliotheek Dokkum, maar ik steen net in de bibliotheek. Ik ben echt van jeugd en onderwijs en dus ik help op mij het lezen en het voorlezen bezig. Ja, oké. Dus dat is meer al van de regio Dokkum. Een goede aanvulling, dankjewel. Ja. Sorry. En Boukje, die daar. Ik ben taalcoördinator vanuit Verda. En ik werk je dan, uw werkplek is in de bibliotheek van Dokkum en de West-Rijn. Ja, je maakt dus gewoon gebruik van het bibliotheek, omdat natuurlijk alle mensen daar wat lezen betreft bij elkaar komen. Beiden, denk ik, of net? Op die manier. Ja, mijn werkplek is echt de bibliotheek en dat is een samenplaats. Ja, nou weer deze week, oude week wens weer de start van tot week zaterdag de nationale voorleesdagen. Ja, wat is er tot nou gebeurd? Je zei ik zo maar even naar die. Ja, nou, de Nationale Voorleesdagen is inderdaad dan een landelijk Nederlandse campagne. Wat wij inderdaad, eigenlijk alle bibliotheken van Nederland die doen daar aan mij. Betekent dat wij hebben 2 soorten leesconsulenten. Dat is 0 tot 6 jaar en 6 tot 12 jaar. En dit project is echt voor de 0 tot 6 jaar. Dat betekent dat uw leesconsulenten op voorlezen komen. Dat doen ze bij de kleuters, bij de basisschool, groep 1 en 2. Maar ook eigenlijk alle kinderopvanglocaties, peuterspeelzalen. Dus daar gaan ze al heen. En elke keer is er een prentenboek van het jaar. Dat is dit hier is dat Rinus. Dat je een neushoorn. Ja. En dat boek wordt dan ook verder uitwerken. En daar komen mijn collega's dan mee op stap. En in de bibliotheek is er dan ook altijd wat te doen. In al uw vestigingen. We hadden 4. Okay. En dit hier had Janneke Brakels. Dat is een bekende benne. Ze maakt het toneel en muziek. En ze had een hele leuke voorstelling maken. En er zijn al een aantal West-Arende weken. En aankomende weken op dinsdag en woensdag is er nog in Boetenpost, Rusterveen en Sint-Anne-parochie binnen nog voorstellingen. Dus als mensen daar nog in willen, kunnen ze hun opjan via ontdekdebiep.nl. Dat is uw website. En daar kunnen ze dat vinden. Maar dat zijn dan de activiteiten in het kader van de Nationale Voorleesdagen die wij organiseren. Best wel een heel soort dingen. Ja. Boukje, die rol, wat is die rol, nou ja, oude dagen, maar ik nog komende dagen vanuit het digitaalhoes in die Nationale Voorleesweken? Nou, lezen is sowieso heel wichtig. Wij besteden een soort aandacht aan lezen. Dat mensen zich, uw rol is vooral een soort maatschappelijke rol. Dat wij die dingen oefenen, wat mensen in het dagelijks leven, in het maatschappelijk leven, zich onherinneren. Mijn collega's kijken van bijvoorbeeld een WMO-onvraag. Dat is een heel soort leerswerk, wat mensen helemaal niet verslaan. Nou, om daar grip op te krijgen, dat kun je oefenen in digitaal hoes. En dus het lezen is eigenlijk een constant gebeuren. Daar oefenen we altijd mooi. Ja. Ja. Dat redt dus eigenlijk gewoon altijd terug. Dat redt altijd terug, ja. Nou, we hebben heel snel dat lezen heel wichtig is voor iedereen. En met name voor jonge benen om dat te leren. Maar net alle ouders zijn eigenlijk altijd in staat om benen voor te lezen. Als je naar die percentages, nou dat leidt best nog wel, dat leidt helemaal uit in tussen ouders die het wel doen en ouders die het net doen. Hoe moeten we dat verklaren? Hoe we dat verklaren moeten? Dat is een hele grote vraag. Maar dat is een hele grote vraag. Misschien hebben we wat liefst van hoe hij hem er zicht op wat ouders wel of net motiveert omdat het wel bijvoorbeeld. Nee, dat is natuurlijk wat wij mij aan de slag gaan en wat wij achter proberen te komen. En uw leesconsulenten 0 tot 6 jaar beginnen dus echt eigenlijk al voordat de band geboren binnen.
proberen wij al aanwezig te zijn. Dat gaat via kraamzorg, dat gaat via verloskundige praktijken. Wij zijn echt wekelijks aanwezig op consultatiebureaus. Werd dan de ouders mij de liet op opkomen. Om daar al inderdaad u kenbaar te maken van wat hebben wij al hier te bieden? Wat is het belang van voorlezen? En was toch ook al onjoegst net iedereen docht het nog. Waarom het dat zo is inderdaad. Is dat een stukje kunde. Wat bouw je dan met digitaal? Hoe ze mee bezig is met dat soort dingen. En het belang is dat nog duidelijk. Want het is inderdaad het gaat net alleen om lezen, maar om taal. Voorlezen is echt dat ben taaljaren, klankenjaren. En dat is ook bewezen, die dus minder voorlezen worden, ga ik een minder grut woordenskat. Die komen bij een achterstand op squallen, wat heel lastig blijkt in te halen. En basisvaardigheden, die betrekt al digitale vaardigheden, bij die voorlezen worden, ga ik 20% betere competenties op basisvaardigheden. Dus het lijkt het heel simpel, een prentenboekje voorlezen, maar het is inderdaad echt van groot belang. Nou, jij hebt natuurlijk een heel soort, met name in het voortgezet onderwijs en de beroepsopleiding, dat jongeren gewoon heel slecht lezen. Nou, hier wij van de week in het rapporteer even over lage lettertijd. Dat best wel een heel soort voorkomt. Ik wist net dat zo'n soort spelen. Ja, daar schrok ik eigenlijk best wel van. Heb je daar een verklaring voor? Want ik denk dan, als je naar de categorie mensen die er nou bij hebben, nou, we pakken bij 30, 40 misschien, die hebben toch alweer ergens op enige moment op squallen zitten en die hebben gewoon Nederlandse taal gewoon. Ja, maar als we haal je inderdaad op squallen zitten, maar het is, als je iets net onderhouden, dan gaat het weer voort. Dan wordt het niveau weer naar onderen toe. En daarbij komt ik bij, wij leven in steeds meer ingewikkelde maatschappij. De computer had een grote rol. Werd echt een heel soort taal broekt wordt. Maar wat dat net als begrepen wordt. Nee. En dus ik denk dat er verschillende de oorzaken binnen, je onderhoudt het net, maar uw maatschappij wordt echt ingewikkelder. Er wordt meer vregen op het gebied van administratie, het digitaal aanmelden, overal en nergens. Ja. Dus er wordt volle meer eerst gesteld. Nou ja, je komt het natuurlijk echt zien op het moment. Dus hij is krijgelijk bezig geholpen worden, maar in de digitale wereld. Ja. We hebben weer een NOS-journaal voor mensen met eenvoudige taal. Ja. Dus er wordt in die zin wel aandacht ontschonken. Maar is dat wat ik zeg, of waarom onderhouden mensen dit? Want ik denk dat zonder taal ken je niks. Als je net dat onderhouden. Nee, laaggeletterdheid, dat is wel iets. Je maakt het echt net verwarren. Het is geen analfabetisme. Nee. Mensen die laaggeletterd binnen kennen wel lezen, maar tot een bepaald niveau hebben ze het begrip ook inderdaad. En wat Boukje ik zei, je zegt de documentatie en de squal, alles wordt zinvuldig gedeeld via apps en via berichtgeving en de hele protte tekst en inderdaad, een collega van mij die zei het altijd, if you don't use it, you lose it. Ja. Als je het net onderhoust. Ja. En juist ook net een beroep hast, wist altijd bewijzen van achter een kantoor zit of leest of computers. En de leesmotivatie van een boek, eerder echt net. Nee. Ja, wat broek je dan? Het is al je natuurlijk hap-snap filmpjes hoor al nou op telefoon. Alles wordt in beeld al on die tabracht. Ja, daarmee, denk ik, maar goed, dat is psychologie van de koude grond, denk ik. Van, de social media draagt echt net bij on lezen. Dat is al je snel, dat is al je flitsend. En als het binnen 10, 15 seconden net zichtbaar is wat de boodschap is, dan schroppen we nog verder. Dus taalkundig gebeurt er dan eigenlijk helemaal niks. Nee. En dat is echt het probleem, wat ook correct onkaart is bij de jeugd. Bij lezen, dat is te maken met jiblezen. Dus je bent gewend om snel en kwart informatie tot hun te krijgen. En als het nou echt een mooi goed boek lezen was, kost het tijd om erin te komen. En die tijd nemen en pakken, dat leren de bij net goed meer. Dus dat is ook wat wij op school doen, met de bibliotheek op school. Probeer die examen leerkrachten die leesmotivatie er weer in te krijgen. Ja, nou even als aansluiting, want we zitten wel onder tijd. Heb je nog speciale projecten die je nog even heel kort benemen willen van waar je mee bezig bent die je belangrijk vinden? Op je vlak? Nou, ik zou eigenlijk een reclamematje willen van rennen dat zij bepaalde hiaten hebben, dat ze dingen net snappen. Ren naar de bibliotheek en meld die aan. Want je kan ondersteuning krijgen erbij. En dat is het fijne. Je hoeft net leren te doen. Je kunt mooi wat het doen en je kunt zorgen dat je verder komt met toch het zelfvertrouwen. Want dat is vaak ook een dingetje.
dat het zelfvertrouwen daarmee ook weer groeit. Nou, dat denk ik, dat is een goede boodschap. En ja, ik ga vooral naar de bibliotheek, want daar komen ze hier met zien. Hè? Het is grotendeels alle gratis. Tot 30 keer gratis lidwezen. Daarna ben er ook alle mogelijkheden. Eigenlijk alle cursussen die wij doen. Alles. Ja, dus kom langs je op de website. Er is van 0 tot 99, er is van alles te krijgen. Boukje Hellema van Digitaal Hoes Dokkum en José van der Bij, taalcoördinator. Ik wil je bedanken voor je taaljachting en ik geef informatie. En ik wens je van nou een goed weekend. Ja, dankjewel. Hetzelfde. Dit is de Weekend Nieuwsshow. Bij Dries Kalsbeek.